Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewouds, Rabobank en Haima Hielkema. Goejoen, welkom vanuit Grauw, welkom vanuit de vierde hier, want we mooien weer los met het SKS Kampioenschap 2024. Waar wordt de opvolger van Grauw? Waar wordt de opvolger van skipper Douwe Visser? Of krijgt hij wel een opvolger? Misschien is Douwe Visser echt dit hier wel gewoon de sterkste. De komende 2 weken zullen wij verslag doen van alle wedstrijden van de SKS. Te beginnen hier op Grauw. Het commentaar is van Ando Faber. De zwarte wimpel in top bij het scootje van het Jereveen. Het is naar aanleiding van het versterren van Pieter Brouwer, de oud-scootjeskipper. En Heid van deze Sietse Brouwer. En van Harmen Brouwer, de skipper van Langwaar. Pieter Brouwer verstoor 3 weken lien en hij mocht maar 64 hier worden. Het is hartstikke vast nog vanzelfs. Maar goed, ze had wel, hoe ik heel graag wat terug ziel. Hij zei zelfs van, nou ja, als ik op bed lees en ik in het goed ziel net op een normale manier val, je liet me dan maar in het vaak in. Ja, dat zijn natuurlijk wel bijzondere dingen. Dus ja, we zitten maar een hele, ik wil weer een bijzonder gevoel aan de start. Je had het nog wat laatste woorden het James zijn. Was dat het Helly? Ja, tuurlijk. Dus ja, hij zei. Nou ja, hij zei van. We beginnen is jonker de best voor dit man. Hij zei. Als je maar eerlijk ziet, dan komt het altijd goed. Nou, en, dus dat geven we maar aan. Ja, doen we altijd, proberen we altijd, maar. We hebben. Het is gewoon deze zonde dat hij er net is. We starten op de vierde ier. Je dan toch de 10 naar de pik maar. Waarom naar de vierde ier? Die ronde zullen we Joet 3 keer zielen. De start. Onderin Huzum met Johannes Meter, Valsk. En dus mat die op een nij starten. Het is 4-4 lien dat de ieplingswedstrijd bij Grauw voor het laatst woen waard door een oorskoetsje als Grauw. En ik Joet is Douwe Visser weer geweldig uiteindzet. We zien hem hier in het midden van het veld. Wilst Johannes Meter nog rust starten mat. Dat hij er hem verst oors voorstelt in zijn laatste ier als skipper van het scootje van Huzum. Want Johannes Meter hoort er na dit SKS kampioenschap mee op. Grauw, het Jereveen, Snits en de Lemmer. Zij liek je het best voort te wijzen uit de stad. En onder de rechterkant de hele mannen. Dat gaat maar krijg goed. Het jouwt gewoon dat er prima wien is bij Grauw. Op wij naar de eerste tonnen. Met Grauw ingevjocht met de Lemmer. Douwe Visser is justjes jedder als zijn neef Albert Visser. En Lieket krijgt wat meer gong te hebben. Werd toch Grauw dus als eerste om de tonnen gaat. De Lemmer 2 en daarachter is het Jereveen de nummer 3. Efter de koprinners is het een griebus, maar rint het al je goed aan. En Jereveen had dan wat meer gong. Gaat de Lemmer voorbij en gaat Jonken Grauw op wij naar de Pikma. En dat zocht er vanzelfs prachtig uit hierondal voor de bootjemeesken die het op de eerste rang lezen. Een aardig god tussen de nummers 1 en 2 en de Lemmer daarachter. Grauw pakt ek wat romte op het Jereveen. Dat binnen de nummers 1 en 2 dus. Hij waart verliezen kampioen Douwe Visser. En hij zet nou weer goed uiteen. Maar behoort de koppositie, want we zorgen in de midden van het beeld een onval van de Lemmer. Op wij naar de tonnen. Albert Visser mat nog wel efter Grauwdel, maar draait voor het Jereveen om de tonnen. En dus nemen de Lemsters de tweede positie in de wedstrijd. Het Jereveen op 3 en op het 4e plak Ljouwert. Onboord bij Douwe Visser. Regerend kampioen dus en een beste start voor hem. Dan daarachter Sietse Brouwer, het Jereveen. Ze komen in de griebus te lonen. Binnen aardig wat plakken verlen. En dan is er echt nog een lastige situatie. Maar Jenne Woord die van de achterkant komt. Sietse Brouwer
On het helmhout. Het kinnet wordt er zijn. Jenne Woord ziet het de grenzen op van het wedstrijdwetter. Gaat dat goed? Het gaat op het nipperke goed. Maar Jenne Woord liet het in rondte te doeken die er eens net is. Maar Sietse Brouwer jouwt hem de romte weer toch. Siebren van ter Wis gaat er uiteindelijk correct tussen terugkin. Maar Heerenveen is het grootste slachtoffer hiervan. Ze zakje een aantal plakken. En Grauw die had eens niet een last van. Die zilt onbedriegen, soeverein om kop. Maar de Lemmer links in beeld als tweede. Zagrut is het verschil al als de scootjes voor de tweede keer op de Pikma komen. De hele mannen, ek een prima start voor Lodewijk Meter. Maar hier zit Pieter Meter en het scootje van Akkeren met de opstekker op het roer van Lodewijk Meter. Hoe rint dat af? Want ek Jenne Woord zit er nog tussenin. De hele mannen is stuurlees en ek een oorvaring, maar Jenne Woord is net voor te komen. Spietig voor de hele mannen die het juist zo goed uiteindelijk wie. Een protestvlagen hier bij Jenne Woord. Nauwelijks gedachten Tjen Pieter Meter van Akkeren. En datzelfde beeld zorgen we op het scootje van de hele mannen. Ik daar de reden protestvlagen. Pieter Meter die zullen melden matten in de protestkamer. Krijgt als deze Lodewijk Meter en Siebren van ter Wisga van Jenne Woord. Grauw liet het dan onbedriegen op wij te gaan naar de overwinning. De Lemmer, zij ziekje de grenzen van het wedstrijd erop. De boordjemeesting daar zit de mooi eerste rang. En ze Sielerij die eens Farien beslist net meer spannend is. Hé, daar hebben we Johannes Meter van Huzum. Weet je nog, van die valske stad. Die had aardig wat plakken woen. Johannes Meter. Hij keert terug naar de subtop. Striet zit er Farinet om het treddeplak wol. Heerenveen en de Snekerpan duelleren om het broers. Jos Meesken de simmer in Friesland. Om het vieren binnen in het wetter bij Grauw. Na haast 2 uur zielen vindt de wedstrijdcommissie van Grauw het mooi west. De finish leidt erin en hoe kan het ook dat zil var het dwarp Grauw plakvinnen. Op de Pikma, op wij, al die meesken op de wal en Douwe Visser, hij flikt het weg. Hij wint op en nij de eerste wedstrijd van dit SKS-kampioenschap van 2024. Een pikstart dus voor de regerend kampioen. De Lemmer, Albert Visser, ek prima mij een tweede plak. En Willem Zwaga van het Ljouwerterskoetsje eindigt het als tredde. Wol op een grutte F te staan op de winnaar, Grauw. Nee, dit kan echt net beter en ik mooi gat. Ja, maar ik ga het net verwachten, want we zijn hier de hele week al aan het zielen. En ik heb Lemmer was mijn zield en mijn Heerenveen. En in het begin hingen we er wel aan, toen hingen we hem nog net voor deze windkracht helemaal klaar. Ja, je wordt slagen toch weer. Grauw, liet er werkelijk geen twijfel over bestingen waar het hier de absoluut de sterkste is. Het is Douwe Visser die het alweer wint op het eigen thuiswetter. Kijk, als vorig hier en als het hier daarvoor en als het hier daarvoor doe wie de corona en ik doe daarvoor in 2020 wie Grauw de sterkste. Nou is mijn analist Sibo Siesling. Ja, is dat dan vooral het thuiswetter wat ik Grauw zou onverslaanbaar maken? Sowieso spelen dat man natuurlijk. Die man kent hier wel dromen. En natuurlijk de getrainde en de topbemanning die dat doet. En ze winnen super uit de midden nu de start. Dat kon ik het eerst net goed zien. Ik denk, lang waar het een super start. Maar dat bleek letterlijk wat auto vallen. Maar ze dingen natuurlijk. Ze winnen je veel bij de eerste. Nou ja, Lemmer die wie zijn wij eerst even eerst. Maar ze pakt hem toch. En ze zijn al in voor binnen. Krijgt ook Grauw nooit weer. Even de uitslag dan op kaart. We hebben het even netjes al hier op een rietje gezet. Ian dus Grauw bij de allereerste wedstrijd. Hier dus op het eigen thuiswetter SKS 2024. Grauw, mooie Douwe Visser als eerste oer de streek. Dan Albert Visser van de Lemmer. Dat is de nummer 2 van vorig jaar. Ljouwert, heel knap. Dat wie de versissing van Sibo. Die eindigt toch echt op het podium op het tredde plak. Mooie Willem Zwager. Fjouwer Snits, echt heel knap. 4 Heerenveen. Het is al hier nog wel onder Fabel hoort van protesten. Want Olve is Jenne Woord, die had de protestvlagen. Tolve Akkeren had ook nog een protest.
tredje de hele mannen, ik maar in protest. En als laatste dan Staren de Zuidwesthoeken. Wordt het toch weer een strijd tussen de Lemmer en Grauw? Ja. Of kunnen jullie het hem daar nog tussen mengen? Ja, loop vast wel. En ik vond dat Snits het nou ook heel knap ding. Ze houden Heerenveen er goed achter. En Heerenveen, we zijn op ik nou, Snits die kreeg het misschien nog dreig, maar absoluut niet. Ze hadden er goed voor streden. En Snits, ik provisie had de vierde plak. Heerenveen vijfde. Die is uiteindelijk, want die weer volgens mij eerst vierde. Heb ik net helemaal meer voor de geest, maar Snits had ze er goed achterhouden. Eindelijk eens een keer een goede stad, hè? Dat mag ik wel eens een keer zijn weer. Een historisch geen algehele valse stad. Maar er wie nog genoeg hachelijke momenten. Want ik zeg, Jenne Woord, die vader haast het publiek in. En dat ik maar krijg goed. Maar één moment wil ik er nog even uithellen. Dat wie hier bij de bovenste tonnen. Dan op een gegeven moment Lemmer die leidt er heel goed voor. En die kan eigenlijk Grauw de vernieling in zielen. Toch? Hij kan hem, want Grauw moet een varang verliezen. Hij kan hem helemaal nooit naar Greensta zielen. Hij doet het net. Waarom net? Nou, dat snapten wij zitten hier. Ik wakker ik zei, wat verdikke, Lemmer die let hem nou een beetje in de boksen bij gezeten wij daar wel. Maar die weer wat te leef. Zijn wij ik, hij hier Grauw gewoon even door de wiel. Of net even verder zielen. Want Grauw die boem al te draaien en Lemmer draait eigenlijk wel mooi. Vonden wij ik net al handig, maar ja goed, de beste stuurlui staan er wel, zitten ze er wel. Maar ik vond dat ik net handig. We zullen zien hoe het verder komt, dit kampioenschap. Want dit wie natuurlijk nog maar de allereerste wedstrijd. En we krijgen er nog een heel soort. Te beginnen onkomende manje. Dan weer we bij de Veenhoop. Dan bestoot er ook weer Sibo. Ja, dan mag ik weer even een praatje horen ook, ja. Nou, dan treffen wij elkaar dan weer. Weer hier op dit schip, hè? Ja, hartstikke best. Op een Neptunus. Op de Neptunus. Dan slikken we hier een ding zeggen. Ontmanje op een Veenhoop. Op deze Neptunus, maar Sibo Siesling, ontmanje. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema.